Toen ik laatst in de trein mijn plaats aan een dame aanbood, kon ik weer met een rood hoofd gaan zitten, omdat zij mijn aanbod afsloeg met de woorden: ik verkies geen warme plaats. Raadde de kopstukken mee aan in het vervolg toch nog voor een dame op te staan? En als zo'n geval nog eens voordoet, hoe kan ik zo'n dame dan van repliek dienen? Meneer, dat was helemaal geen dame. Wat het wel was, dat weet ik ook niet. Dat mens was bovendien niet helemaal goed wijs. Want alle plaatsen in de trein zijn warm, waar je ook gaat zitten. Die vrouw moet dus voortdurend staande reizen. Wil ze dat gedeelte van haar lichaam, wat hier ter sprake is, koel houden. Een vrouw is koud en die wil ook koud blijven. Zelfs op de meer afgelegen gedeelte van haar persoonlijkheid.